Hier in het Hof van Mirakelen. Waar de lammen lopen en de blinden kijken en waar niets meer is. Wat het nu nog lijkt. Waar niets meer is, wat het nu nog lijkt. Hier in het Hof van Mirakelen. Waar kippen zonder kop nog kakelen. Kom, dans met ons. Dans met ons een groot duel. Let wel. Uw veld staat op het spel. Want het recht is krom. En de wet is stom. Hier in het Hof van Mirakelen. Kom, dans met ons. Dans met ons een fijn duet. Onze messen zijn reeds scherp gewet. Hier in het Hof van Mirakelen, waar kippen zonder kop nog kakelen. Kom, laat ons samen spelen. Laat ons spelen. Wij zullen nu allen deskundig keren. Wij planten zonder enige genade een dolk dwars bij u tussen beide schouderbladen. Welkom nogmaals in de regen hier in het Hof van Mirakelen. Waar kippen zonder kop nog kakelen. Waar wij drinken wijn als zoetbloed zo rood. En wij klinken op het leven en op de dood. Tegen wem zeer ze? Schandalig, we moeten veel toe. Als ons tegen krank zit, geld voor de toppen is er niet. Zeker niet. Chris, de buren, ik heb maar rekening. Bedankt. Door het zingen, dat we niet meer vermaken kost te doen. Och, hier heb je het nog gedaan, Katrien. Hier niet. Mens, wat praten ze gaan morgen? We hebben gedaan wat het kostte. Och, daar, moedige werkmelk en de vriendrechtjes. Daar geweest in het tering met. Nee, wij je echte medicijnen moeten halen. Die kosten niet betalen worden. Het is toch voor een abonnee doen zo. Met de onze 3 afgeven slukjes. Miljarden met jou. Je gaat toch zeker een ruzie maken nu, hè? Je broekt toch Ja. verstand? Hij heeft wel gelijk, hè. Domme, het is toch ook... We kunnen er ook niks aan doen. Het zit dus nooit met. Nooit zit het met. En als ze een keer met zit, hè. Als
het met zit. De klonen die verrekte soldaten, alle vruchten van het land. Die vuil smeren. Of die soldaten, die kunnen nergens met hun fikken vandaan blijven. En daarom moeten dingen fatsoenlijk vrouwen tegenwoordig in die eigen hoes opzoeken. Ik sleep me voornemens op. Ik heb net in de fles richting in zijn kruis gestampt. Je bent dat er met zijn viesknuik aan me kon zitten. Dat is smeerlap. Tegen hem zeer nee, van die boven, hè, is verdomme vergeten dat er een put met mensen leven. Die alle in de sliek liggen te verreutelen. Om de kinderen beneden nog van de eerder en de honger zijn sterven. Miljarden miljard Zo op. is het. Maarten is gelukkig genoeg. Hij is in de hemel. Het bestuur toch gezag? Dit bestuur, dit is gewoon lullen. Maarten en helemaal niks te zoeken. Nee, maar die zijn bij ons, hè. Juist, bij ons moet dat zijn. En maak nog een beeldjes met mijn snieën. Kindje, Maarten is nog een jezeke. Hebben ze nog geen hand om beeldjes van te snieën? Ja, kindje, ik weet het ook niet. Oma, die weet het wel, Lotte. Als het in de hemel zo schoon is, hè, als we de bestuur besturen moeten, dan doen we allemaal Maarten achterna. Dat is spannend, dat oosten Lotte. Hé, wat zullen dit en Geerling zeggen? Er slot er ook een geluk in naar de hemel te mogen gaan. Ja, Johannes zegt gelijk. Verrot en even komen alle neeën weg. Dan zeggen we nog een keer aan de kerk. Och, zij moeten van die Eerst toch hoor. Och, de scheiding van de kerk. Wist ze dat die dat landje op kon gratis voor niks in de schoot geworpen hebben gekregen. Ja, maar weer aan het stroombuurtjes. We kennen het pachten kennen we, dat tegen boekerprijzen. Ja, en hoe weer. Hoe weer als ze de pacht niet kent betalen. Dan kent ze verrekken. Kapot van de kent ze van die nu. Ja, niks doen ze voor die. Kent ze gaan werken in de mine voor een hongerloodje. Verdomme nee. Goed gezoutbaldes. Ja. Die paters hè, in het klooster. Die winkelen zich in weerje. Maar weer draailoos van de eerden in de stroom. Miljarden miljard op. En dat klaar, dat wil ik moeilijk maken, ja. Er stond hier een ander in de rief, in één plek heeft het er nog Ja, mee. ja. Maar verloot het wel allemaal zelf gebeuren. Zo is het. Ja, wat moeten we anders? Wat vermotten? Wat vermotten? Het geld wonen moet van oprappeling. Dat moet er weer. Wie bedoelt ze dat dan? Nou, Ziet hoe ze dat er zien. Allerlei. Komt dus het verzet, mannen. En laat het eerst gemakkelijk aan die ketting liggen. Lapswanzen. Die lang loslaten zo. Wat wordt veel te lang daar op kind. Een weg of 43. Het is goed. Ja, soms. Eigenlijk maar een klein werken. Als je dan 4 dagen lang van iets op een nuchtere maakt, dan verdwijnt de kort. Dat zei de grootmoeder wel nog. Zie ik dat het werk even wel lekker. Is de dokter al geweest? Ja, daar heb je nog arm zeggen. Die gaan geld hebben om het te betalen. En even nog van die zieke heren woorden toe. Of wel hier te horen. Ha, der boer Petri hier, ja. Daar heeft hij dus net een rietwerk gekocht. Nee, geen werk op te werken, maar op te rieën. En werk. Je hebt kinderen goed in het gaan te geven. Als ze honger hebben. En geen medicine als ze krank zijn. Nou, domme. Weet je wat? Ik heb hem een lepje samen voor de Urenveld. Waar het niet de schapen dan niet? Dat ik nog nog even niet. Ja. dat Petri, hè. Dat Petri, die heeft geld genoeg dat het verrekt. Ik denk best wel gaat gewoon mis. Wat ze willen stelen, dat doe ik niet met. Dus jij moet met dat gezegd worden. Voor dat geld heeft wat dokter Fransen kunnen laten komen daar. Om een fatsoenlijk benzine van Lotte te kunnen kopen. Verdomme. Misschien is het wel gelijk, ja. Oh, haha. Is er niks anders? Och, Hoe moesten zeg ze daar een zin schmoezen? Hij dan noemen mensen van garage en ik, als wie dat is, als je het papier moet hebben, hè? Jazeker, ik wil ook wel eens weten wat die er stond op het konkelen. Dan wil ik het niet van weten. Drie. Dat meen ik daar niet met. Die baksie weet heus wel wat ze doen. Onze plaatjes, hier, wie die ken je. Ach, daar is maar nog wel eens een kans bij je. En de naam van de vader en de zoon en de niet aan. Zeg, is er geen ander middel? Zeg toch goed? Als er een ander middel wordt, hè, dan zou Maarten toch nog leven, hè? Of niet soms? Of niet soms? Jo, miljarden miljard op. Oh, zijn verdomme mensen een keer eens over eens. Domme nee. En toch, ja. Wat is er eigenlijk mis met hoe die rieke stekers schept van dat grote hoopbouw op een steek? Ja, gelukt niet. Juist. Stel een verbreker in bij dat pet weer. Zijn we wel met genoeg man? Dat is domme vuil in dienst.
paar flinke kerels. En echt een paar ruige kerels wat willen meedoen. Arnold! Arnold Walgraven, daar kan er voor op rekenen. Zijn vrouw is vorig zo gestorven. Dan moeten we leven zijn 4 kinderen zorgen. En zo gaan we meteen naar de schoester. Arnold heeft met de week zien. Fuck, nee. 3 keer papi, de kent ze maar, de nerf van mij. Denk op, daar heb ik gezeten. Daar werd van aanpakken. Morgen ga ik dan vroegen. Zeg, stel dat we inbrengen bij de Peter, ja. Hoe weet we nou voor deze geld te laten? Zo, daar komt er weer wat achter. Maak ik me niet ongerust. Miljard! Geen geweld, hè? Anders doe je niet met. Miljard! Jongens, zeg lief, als ze geweld ploegen, dan moeten we wakker maken. En voor des te meer kans op verloren. Kent er weer, dat kun je niet gebeuren. Goed, goed, geen geweld. Ik heb trouwens een veel beter idee, hè. Ik heb dat Matje Luther nog gehoord. Nee. Van Joren, Matje. Matje. Matje Luther. Ja, van Joren, kijk bij dat werk niet. Jij weet wel hoe die staan moeten zoeken. Die zal voor ons plannen op de jeugd te brengen. Ik ben wel voorzichtig. Stel je alles doorvertellen en dat is goed. Ja. Nee, Matje is een beetje super, dat weet ze. Hè. Is niet goed wat ze zegt tegen haar. Van morgen met hem naar het café. Geeft ze een paar flinke punten mee. En dan vertelt ze hoe slecht dat het gaat. En dan alweer iemand gestorven is. En het wordt verdomme alleen maar slechter hier. En dan vertelt ze dat vele meneer weten wie vermakkelijk en veel geld kunnen komen. En dan vertelt ze pas over ons plannen. Maar alleen als ze zeker weet wat er mee deed. Ja. Zeker weten, hè? Ja. En wij gaan kallen met naar Walgraven. Ik ben er niet zo goed in. Hey! Ja, Johannes, dan moest ze maar gaan verhuren, maar ze was meedoen, hè? goed, Anne. Ik zal mijn best doen met ja. Nee, niks. Ik zal mijn best doen. Niks. De zus het goed moeten doen, verdomme. Ik doe het met jou, ik doe het met Oké. jou. Hey. Ha. Iedereen weet wat er moet doen. Doe weet ze het? Ja. Het is vandaag donderdag. Dat ik voor zaterdag. Zaterdagochtend. Als het duister wordt. Onder in de hondskerk. Onder de oude appelboom. Bijeenkomen. Als het duister wordt. Ja? Begrepen? Goed. Ik denk dat ik morgen veel van dat spul zo nodig heb. Ja, ja. Ik denk het wel. Hé, op een stukje leven dan. Op een stukje leven. Proost! De armoedigen zwoegden in bloed, zweet en stront. En niemand die enigszins hun reden of motief verstond. Buigen, kruipen, bloederen voor de hoge heren. Het was stelen, stropen, plunderen of creperen. Oorlog bracht niets dan honger, ziekte, treurnis en veel ellende. En de edelen vormden een inhalige, decadente bende. Zij buiten uit zonder mededogen of medelijden en lachten hatelijk op het armzalig hongerlijden. Ofschoon honger en armoede een grote misdaad is, zaten die hoge heren volgevreten in de hoogmis. Kom met mich met op het huis. Wat heb ik dit nu niet gezegd? Luisteren! Ja, het kan ik straks van pas komen. Wat moet ik hier nou zo'n stomme, snazele boer kijken aan? Wacht eens even.
Ruimte. Watje. Hoe is dat simpel? Watje. Ja, kom man. Hè. Johannes. Johannes Offermans. Jo? Ja. Ja, ja. Andreas. Ja, wacht. Arnold. Arnold Walraven. Jo, verdomme nee. Kom maar nee. Verdomme nee. Andreas. 3. Andreas Pakbier. Ja, present. Hé mannen, je hoort het al hè. 3 hè, de neger gezeten. Nu is het niet alleen, dus is het nog eens een kleiner. Lach maar. Als we bij Petri binnenkomen, dan denken ze dat we voor deserteurs zijn of plunderende soldaten. Wacht eens even. Ik dacht de bedoeling was dat we niet eens wakker zouden maken. Miljard! Johannes, het kan ook zijn dat ze vanzelf wakker werden of niet soms. Ja. Wat staat hier uit te spoken? Waar is het toch? Ik ben het. Katrien, de vrouw van Geerling. Geerlijk, verdomme. Je moet best niet met. Ach man. Ja! Het heeft gezegd dat je ging inbreken. Ze deed zo stiekem de laatste dag dat ik dacht, daar moet ik het vele van weten. Ja, de wet zit een taart. Ga niet! Stel je voor dat we gepakt werden en in het gevangenis smeten. Wij zouden er dan verlotten en verpisten. Ja, maar is er een groot jongmonnik metgenomen? Snotjong, wat deze stoel nu hier? Kijk eens ochtends zo stoelvliegen. Het jong dat denkt dat ik schroef aan die Ja, toontjes. is dat dit? Historisch. Dan zit ik hem omdraaien. Nee. Nee. Doe winst ervan. Of ze nu winnen of niet, dus nu gewoon niet. Ha! Als ze maar niet denkt dat ik wie dat Petri naar binnen ga. Nee, dat ook nog niet. Toch is ook niet naar binnen. Dan zat de heer Bach en die kinders waarschuwen als er gewoord krijgt. Nee, ik ben ook een wachtstoon, hè. Ik werk bij de boer Petri. En als de wakker weer, is de kans groot dat hij mij gekend. Ja, ik blijf ook leven van boete. Miljarden, miljarden. Stel het de shitboxen dat je die staat. Of wil je soms allemaal op je Katrien blijven staan? Oh, in dat geval zet de jongens aan het bakje. Nee, helemaal niet. Niks mee te maken. Katrien en Maarten blijven boete staan. Opwachten. En je waarschuwt dus als er je waar dreigt. Ja. En hier naar binnen gewoon een lulligheid metgebracht, hè? En weet je niet wat ik doe? Ik heb een hoerendrager maken! Maar jong, maak de kinderen. Dat besser. Nou, ga even van de borrel gegooid. Ja, nou ja. Ik ben een stoeltje, wat een jongen. Ken ik niet met hem, wat bedoel je? Is ik sopkoken? Sopkoken? Ja, zeker jong, dan voor sopkoken. Kijk, En doe ook een beetje met Ja! 3. Ziek is toen jezelf even verkleden. Ik. Dan zijn ze een lap in de mond. En als er binnen gaat gezag wordt weer, dan doe ik het. Goed. Zo herkennen ze me niet stem niet. Je hart zo dicht maken. Hoe doet je dokter, hè? En zo zelf zeker dat denk je erin gebroken. En dan kom ik weer uit Zwitkaart. Wie ben je? Ja, maatje, Zoeken natuurlijk! Verdomme. Ja, maar waarom niet? De ganse nacht het hier. Ja, nee. Ja, dat klopt. Maar ik ken nog wel een paar trucjes van hoe het leger. Dat is wat ik kan. Maar we een paar We hebben afgesproken. Ze hebben geen geweld, sorry. Ja, De ja. miljard. Nee, jongen, vecht ik toch in de sheep. Nee, 3. Ja, dat ken ik niet. Oh, dat ken ik eigenlijk geboeken. Wat is te klein is weer geweld geboeken. De show is al kosten wat kosten ons willen pakken. Geen geweld geboeken, afgesproken. Geen geweld nodig zijn, alles zal goed. Daar ben je nog echt zo zeker van. Miljard. Nou. Wat wel belangrijk is, we mogen niet mekaars namen noemen. Dat zou dom zijn. We noemen elkaar. Kom maar hooi. Kom maar hooi is het. Ja, vuil leeg maken. We moeten vuil leeg maken. Dat denkt de Petri, dat we met zoveel u zijn, dan helpt hij zich wel rustig. En dan stel dat ik het fout geef. Wat kent er nou fout gewoon, Johannes? Nou, en dan van het werkvolk dat wakker wordt. En alarm zijn bijvoorbeeld. Ja. Nee. Wie bedoelt ze dat nou weer? Ja. Ja, nou, Wat belangrijk is, als iemand gepakt wordt, dan moet er zwiegen. precies. En
maken dan zo snel mogelijk dat we wegkomen. Juist, wegwezen. Samenloos. Wie de boom? Goed. Ja, goed. Welke boom? Dat ook matje. Domme nee. Ah, Door wordt afgemaakt, zoals ze het doen. Als er een van u blijft zwiegen, hè, dan kunt je boe. En dan heeft je alles zeggen. Ook wat ze niet hebt gezegd of gedaan, moet je ook niet. nou, in dat geval dan. De duivel! De duivel mocht me de nek breken als ik einde van terug zou verlooien. Oh. Goed. Ik zal levens. Maar nog levens komen waaien. Goed, Rie, goed. De duivel moet mijn nek ook breken. Ja. Matje. Lego. Goed, Katrien. Wat lukt de poel? Mijn arm aan mijn been. Ik zie. Ja. Goed. Hey, heerlijk. Ik ook. Goed, allemaal. Doe niks. Tot naast. Ik ook. Zo, Johannes. Zo. Dat is even lekker. Kom maar hier met die fles. Nu kijken ik let door. Ja, dat zal wel. Wie graag wie dat Petri ben eigenlijk? Ja. Hey, daar heb ik voor gezorgd, hè. Ik ben door de voordeur vertrokken. Maar ik heb de achterdeur heb ik opengelaten. Goed. Nou, dat zou ik zeggen. Vergaan. Carry on! Kom op! Kom op! Vergoed! Vergoed! Nou, toen hadden de duivel er wat met een spit op! Wat nu is meneer? Met jou. Ja, zal ik weer een beetje op de zin? Ik heb genoeg gezien aan je. Ze reden op hokken. Ze reden, niks reden. Ze vlogen op hokken. Angst aanjagend door de lucht. En menig mens sloeg al ras in blinde paniek op de vlucht. Valkenburg, Put, Herzogenraad, Kleen, Zinnen, Kerkrade. Wees paraat. Ze zwoeren aan de duivel hun eed van trouw. Breken aan de galg, riepen zij al gauw. Maar waren het echt moordenaars, zonder mededogen of geweten? Wat zou u doen? Ziek, honger en niks te eten? Hè? Ah! Mieke, spelen met het zo'n leven. Wees gegroet door sterren. Is goed. Oh, wat heb ze dat net fijn gespeeld, Mieke, man. Jij wil nog beter, kind. Zo, die was die is wel fijn zuiver. Daar komt er een wijntje wel mee door. Zo. Lisbeth, kun je me eens even helpen met de lakens te vouwen, ja? Lisbeth, hoorst u mij niet? Alla, vooruit wat die lakens, ja? Ja. Zo. Dat is niet wat, Lisbethje. Ja, zeker. Fijn. De puntjes bijeen doen. Zo. Fijn zo. Ja, goed zo. Lisbeth, dat gebeurt gewoon maar één keer. Aan vooruit maar op. Daar kost je toch niks aan doen? Nee, daar kost je maar niks aan doen.
Wat verdorie. Zo, nog een eentje. Zo. Opvouwen. En eerst. Ja. De boer, die graast dus op een geruim weeg. Morgen, dan kan er zijn bed weer in moet. Ach, mam. Kijk, pap, ze verzekerd toch. Het is winter. Dan is het op vakantie geen werk op de boerderij. Ah, zo. Kijk eens aan. Dat linnengoed is wel fijn zuiver. De engel, die kan weer gaan rusten. Dat heb ik nog nooit gehoord, dat je papa een engel noemde. Ja, maar ik heb nog niet over een halve kilometer pot. Nee. Het oude volkspreuk dat zegt dat een engel alleen maar rust op zuiver linnengoed. En die blijft toch zo lang, dat ze maar geen schieten lust. Of op een andere manier het bed voel maakt. Want dan komt de duivel! En de duivel, die blijft toch zo lang. Dat zou ik dan van een vrouw herrie maken. Dat word ik onthouden te bamper als ik later getrouwd ben. En als je me niet meer nodig hebt, dan leg ik me in de krop. Is goed, Liesbeth, je legt nu die man in de krop. Ik heb toch nog wat verstelwerk te doen. En als ik dan met 40 ben, dan heb ik pas echt kopie als dat boer Petri toeschijnt. Ja, maar mam, zo kreeg je natuurlijk nooit een opvolger voor op de boerderij. Ach, kindje, dit is eerlijk verdeeld in de wereld. Ik huur kopie, mijn heer morgen. Mijn man die zag altijd, wij zien wat met blaar af weg. Krijg je garandeerd zware koppie. Oh, maar dit dat boer Petri dus nooit van zijn leven neer. Hij heeft wel dikke maar zo'n nutte, vies, beroemd plakkaat in die jongen. En Liesbeth, je geeft het echt. Pap, zijn oren die zullen wat toeten. Oh, als het dan maar niet zijn linker oor is, want dat betekent slecht nieuws. Ik ga nog eens naar bed, voordat mijn linkeroor begint te toeten. Ja, oké. Ik zal wel goed geruist zijn als ik naar het kaderspinnen van boerderij ga. Oh, zeg, wacht eens even een beetje. En de hoest doet dan niet de goedkeuring van moeder van hebben. Ach, mammeke toch. Ik meende dat jij er wel goed zou vinden. Als jij dat verder een opvolger op de boerderij kunt zeggen, ja dan moet ik toch wat doen. Nou, ik denk dat dat boer Petri daar helemaal niet zo blij is met zo gaat. Ik zal morgen af, wel ja, gewoon op hem letten met dan. Nou, daar heb ik ook zo mijn twijfels aan, Liesbeth, want volgens mij, ja, het sticht het vuurste druk met de knecht van boer Verheijen, den Hendrik. Met jij dat dan met dan? Jazeker weet dat, ik zou je moeten bed. Ik heb mijn ogen niet in de tas. Onderschat moeder niet, Liesbeth. Nee, onderschat moeder zeker niet. En ik weet ook, Tineke, dat sticht een uitgehupt op de zoon van boer Verheijen. Nee, Jozef. En wat zeg ik? Twee uisjes nog wel. Maar niet alleen mijn huisjes. Oh, kijk. Als dat zo is, dan geef ik enige beroerte. Sorry, dat ik zo gauw mogelijk heb slaan van kattenkoedes maken. Oh jong, daar heet dat wel. Ja, maar dan is pap, ik slaat je toch wel langer programma toe. Wat zal die linker woorden nou weer te moeten? Zo, maar het is genoeg geweest, het is niet van de wet in ons. Maar niet zomaar dat Mieke nog een fijn liedje van woorden heeft gespeeld. Kom het zien, Mieke. En hij geeft toe eens een fijn liedje van woorden spelen. En dat lukt. Waar staan we dan zien? Oh, joh, kind. O, Rijnse, das Jachtje, o, moeder
vriend wat dunstig. Ja. Maar als je mij nu niet meer nodig hebt, dan leg je me toch nu aan. Ja, kom, Fotse! Hou dat rustig! Kom, met die vrouw is al niks gebeuren! Dan ben je hier kwaak! Had de laatste keer een kelt niet gekomen! Kom ik goed aan het halen, wat kom ik goed? Kijk, hou ik God zal je niet helpen! Waar is Boe Petri? En dit is van adem wat ik het doe. Wat is geld? Het hoofdwiezen! Dat breng je deze keer regeling! Wanneer komt dat terug? En ik kan niet op mijn man. Wij komt niet buitjes! Alles is goed vuur vooruit! En boeters op wachtposten! Oh nee, dat moedergeurtje, dat is toch van mijn grootmoeder geweest? Zij roepen het jammer! Alsof ze de laatste keer Ravi Maria hebben genomen! Waar is het geld? Ik weet het niet. Waar is het geld? Oh nee, ik weet het echt niet. Het geld! Hoe is het geld? Het geld ligt onder de bed in de pestbos. Zeker! Zo, een puntje met een klein rond en cent of Is dat alles? Ja, dat is al. Waar is het grote geld? Waar is het geld? Waar is het grote geld? Weg, Peter, snel! Kom! Weg! Weg hier! Weg! Kom, sneller! Kom! Waar is het teruggehouden? En in de heuvelzak. Wat een heuvelman! Ze hebben ons met een brood afgedreven. Oh, slim is gewond! Wie is niks omgekomen, hè? Hier hebben de wachtposten de boete ze gewaarschuwd. En ze zijn met de staf tussen de been getrokken die hun dat het zinnen. En dat geld? Osgeld? Ja. Osgeld? Du vreest nog niet eens wie het hier met ons is. Ik heb ze alleen maar gehad. Klein geld metgegeven uit de stenen pot. Best genoeg is eindelijk nog een nuchter. Maar voor dat grote geldje heb verstopt. Dat heeft hier de boerin natuurlijk niet gezegd. Maar toen is het mij toch terecht door. Gekke smeerlijk! Met hoeveel oren zijn? Op de familie. Goed kerst voor dan. Wie ze mij vastboren. Toen kraakte mijn knuis. Ja, vertel eens straks, maar doe het vriendelijk. Lieve, doe eens in de beeldenstal het echt te waarschuwen. Misschien kreeg van de ene van die te pakken. Zal er nog te gaan gewoon. Want hoe zijn ze vertrokken? Langs de achterdeur. Doe als je wacht. Het is geschoten. Ja, is goed. Zal ik zorgen dat man bevries is. Ik geloof dat de ene van die nog terugkomt. Kijk, dat smeerlap. Ben je toch zeker niet? Dat ik nu alles wil afpakken. Zo hel dat ik gewerkt heb. Ze kozen grote boeren en rijke kerken uit en namen hun overvloed mee als rijke buit. Als ze echter met meer dan 100 man zijn, is de pakkans groot en het aandeel klein. Maar, als de overval goed geslaagd was, staken ze geld en goed in hun kalabas. Meestal echter waren ze even bang als hij. En als zij. Er zijn nog eenmaal geen stoere helden bij. En u weet heel goed, een dode held, die heeft geen geld.
je weet waar de boer zijn geld hebben waard. Zeg toch goed, natuurlijk afgesproken. Je hebt geen geweld wat je vroeg. Ja, als alles goed zou verlopen, joh. Hier, maar dit kind is toch geen succes met wat anders. Ach, we zijn er maar over goed. Je hebt dat de kleier, het eten en de rest van de rotzooi. Weer wordt het geld verdelen. En leef, Manslief. Want dat moet ik dan doen we nog wel rotje met dag. De ganse hand heb jij eens nog in de stuur weer. Ach, Therese, beveilig toch niet met hout in de mond. Gaat er net die Manslief over. Je weet wel wat ze moeten doen. Ach, verdamme, nou, wat ik hier wil krijgen, kom ik nog niet met de wijntje mee door. Zeg, waarom krijg ik Gerling en Katriendeel? Waarom? Dat vind je alle dwergen metgenomen, daarom. Zeker. Die had toch alleen maar een beetje wacht gestaan, maar veel minder risico gelopen. Wat? Dan moet maar je ook minder krijgen. Wat moet je ook minder krijgen? Ja. Niks meer minder krijgen. Ik heb er 8 uur op gelaten. Ja, maar dat is niet gezegd dat de boer weg wordt. Dat kun je niet weten. Wie ik dat door wordt, zo aan de keukentafel. Ah, weet je wat ik sowieso niet begreep, hè? Toen ben ik al jaren bij de boer. En weet nog niet wat hij geld bewaart. ja, en dan moest het afgelopen. Hé, iedereen kreeg evenveel. Of je op wacht hebt gestaan of geen anders. Evenveel. Een ijzige dubbele aandeel. Met de leiding genomen en materiaalzorg. Ja, En dan wie de kans dat ze mij oppakken is vele malen groter. ja maar. Want ik ben de enige, dat ben ik altijd. Ha, dat heeft ze toch ook zelf voorgesteld. Ja, Oh. bedoel ik. Dan hebben wij oog aangepeerd. De bijeenkomsten zijn altijd hier, dan maak je het extra per dag. Miljard! Goed gesproken, vader. We lopen nog het meeste risico mee. Oh, En toen is het gewoon afgelopen. Iedereen kreeg evenveel. We zijn verdomme toch kameraden of niet dan? Ja, dat is het toch. Ja. Wij hebben een stik om dat te beslissen. Wat? Wij hebben een stik om dat te beslissen. Weet ik het. Ja. Ik ben hier de leider. Sjoe, de leider was stik. We hebben de leiding genomen, hè, tijdens die vervallen. Wij waren dat. Doe je al. Doe het reken. Op die eigen manier. Net zoals toen geweld hebt geboekt. Terwijl weer allemaal zeiden, geen geweld geboekt. Hè? Oh joh, en ik heb zelf gezorgd dat er overal geen succes wordt. Ja. Oh, maar wordt dat niet show? Ha, dit heeft toch de leiding. oh. Oh. Luister erin. Het was mijn idee om bij de Petri te gaan overvallen. Hè? Ik heb alle voorbereidingen getroffen. Hè? En trouwens kameraad. Tegen gevraagd om met ons te mogen meedoen. Ja. Oh. Oh. Ik word het. En daarom beschouw ik mezelf ook als de leider, de kapitein van deze bende. Tenzij er die ene is, dat daar op tegen is. Maar dan moet er het wel nu zeggen. Ik zeg ja zeker, want dat bal is niet aankomt. Ah. Dan zal er licht meer te verdelen zijn als deze halve kras. Goed, du mag onze leider zijn. Hij mag onze leider zijn. Als toezicht. Dat we hier met z'n allen goed, maar nog goed in. Ja, ja, ja. Voorzichtig. Denk dat een vrouw met een kinder. Ja, nee, het was gelijk. Ah, We kennen het immer van die risicovolle overvallen plegen. Vroeger of later wordt een van ons opgepakt. En dan zei ik, dat moet gewoon gaat zijn wat makkelijker is, eenvoudiger is en toch net zoveel geld kan opleveren. Dat moet er toch gewoon zijn? Hè? ben benieuwd. Wat dan? Als hij maar niet gesnapt werd, want dan branden we allemaal in de hel. Ben lief op. Schietboeks wat ze best. Pak de wijs voor. We rennen in de hel. Ik zal je vertellen, zo'n steek. Jo, ik weet het. Zo moeten die rieke stinkers het vuur aan de scène leggen. Nou, der met vuur speelt, zal ze vast verbranden. Dat zou slim zijn, hè? Bedenk vergeet. Je hebt er zelf een bio moeten zijn en toch de centen kunnen opstreken. Weinig leveren onze vader een plaats van iets zo'n onchristelijke gemeen dingen te bedenken. Leef oma, het jij die om leven en dood. Want de veer creperen niet, werken weer paard. En met zijn eigen ogen toekijken wie ons kengerie sterven. Oh nee, dan verkeer zich toch liever de brandstapel dan niks te doen. Oh ja. Brandje. Brandje. Dat is het. Verschreven een brandbrief. Ja, Wat is er weer een brandbrief? nou, dat is een brief te sturen naar een of andere rieke stinker. En nou eisen vergaan, verwillig geld van hem zien. En dat geld dat moet er dan neerleggen op een plaats die wat weer van tevoren bepalen. Hè? Dat wordt verdoen. En als het dan niet gebeurt, En
Nou, dan steek ik er een huimie of een schuurtje vandaan. En dan stuur ik hem weer in de brief. En geloof me, dan gaat hij wat betalen. Want als er niet betaalt, dan steekt er de ganse boel op. En dan weten al die andere rieke stinkers dat het ons mijnen zit. Dat wordt een doosje. En dat wordt het niet. Hé, daar ken ik het weer, jong. Nina Baltus. Ja. Ik ken hem met Camo in het. Maar stel dat er slachtoffers vallen. Ja, als ze zo eens denken, dan zullen we weer altijd slachtoffer blijven, of niet dan? Ja, dat is toch. En Baltus, aan weer schiet, zo'n brandbrief. Witvrouw Schrienemaker. Die heeft zoveel geld nog gelaten gekregen. Die kent best wel gaat missen. Witvrouw, en die heeft nog geen je nog niet. Die kreeg van mij in de brief. Witvrouw Schrienemaker. En wij schreef de brandbrief. Ik kan niet schrijven. Gewoon niet. Ja, ik ook niet. Johannes, der kan schrijven. Johannes, der kan schrijven. Du kan schrijven. Hij kan schrijven. Johannes. Ik weet het niet. Zou je dat ontwoorden? Ik vind dat er wel heel veel risico aan vast. Als jij toch goed, we hoeven geen overvallen met te doen. We hoeven geen geweld met te gebruiken. Hoe zijn we een brief te schrijven? Als we dat geld gaan opholen, hè, we hebben ook gewoon een nieuw batterie verloren. Miljarden. Laat dat opholen met een beetje. Ik verzin wel een plannetje. Toen hoeven ze alleen maar een brief te schrijven. Goed dan, hè. Wat moet ik schrijven? Witvrouw Schrienemaker natuurlijk. Witvrouw Schrienemaker. Witvrouw Schrienemaker. Lag morgenavond. Leg morgenochtend. 400 florijnen. 400 florijnen. 400 florijnen! Ja, onder in de Hondskerk. Onder in de Hondskerk. Onder de oude boom. Onder de oude boom. Ja. Welke boom? Maatje. Simpel is dat. Zeg je tegen Gene? Ja? Anders leggen wij u het vuur aan de schenen. Anders leggen wij u het vuur aan de schenen. Dat betaalt hij wel. Aan de schenen. Nee. Goed. Meer hoofd in de ogen te stoppen, dat is genoeg. Ja, je arm midden van de schrienenmakers. Ik zal niet het voorbij. Beleef oma. Weduwe schrienenmakers. Jij het geld zat, zit er dadelijk bij en ik heb heus wel gaat missen. En hier is dat geld helder nodig zodat Zeker, vrouw, zeker. Ja. Goed. Ik heb het begrepen. Er is niemand die voor ons afgepeigerde armlu zal zorgen. Nee, We zullen het zelf moeten doen. Ken je? Oh, Luus, de grote. Ja, jongens. Doe wat je moet doen. Mine zeggen het. Baltus, moet ik geen naam onderstoten? Och, Maatje. Wat wist ik toch een wat bedoelen, hè? Wat goed bedoelen? Ja, bedoelen, jongen. Jongen, een zoernaam. Een zoernaam. Weet je wat? Die slachtoffers bedenken zichzelf maar een naam. Kijk maar op. De schoot bedenkt zich maar een naam. Hé, wat had dit goed plannetje van mij? Ja, 400 florijnen. Deel het op 8 mannen. Dat zijn 50 florijnen. Ja, En dan gaat voor de winter zeker met En voor alle naar Gent. ja. En zou ik zeggen, verdrinken op onze kapitein. Kom nou eens kijken. Komt alles zien. De rijken en ook de armen misschien. Wij laten een adembenemend schouwspel op u los. Over de bokkenrijders. De rijken zijn nu de klos.
volgens hen, die helaas eens werden overvallen, kwamen ze als grote gele bokken binnenvallen. En hun daden, hun daden, werden een grootse misdadige doelgroep. Ze werden door meer dan 100 man overrompeld. Overdrijven, dat zit ons mensen in het bloed. En dat doet de slachtoffers geen goed. Meneer, vlogen ze echt op zwarte gruwelblokken in het rond? Mevrouw, sloten ze heus met de duivel een monsterlijk verbond? Ik zweer God en alle heiligen aan. En de duivel, daar zweer ik aan. Ik zweer God en alle heiligen aan. En de duivel, daar zweer ik aan. Ik zal alles stelen wat goed is om te bezitten. Ik zal alles stelen wat goed is om te bezitten. Ik zal niet terugschrikken voor moord of brandstichting. Ik zal niet terugschrikken voor moord of brandstichting. De duivel volgt mij te nek breken als ik een van u zal verrooien. De duivel volgt mij te nek breken als ik een van u zal verrooien. De wraak van de bokkerier treft niet alleen de verrooier, maar zijn ganse familie. De wraak van de bokkerier treft niet alleen de verrooier, maar zijn ganse familie. Zal ik door de martel een van u verrooien, dan herroep ik dat gelijk voor mijn executie. Eeuw! Wacht daarmee! Hiermee zoek ik de duivel in mij. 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 Hiermee zoek ik de duivel in mij.
ondertekenen. Met mijn bloed. Nu heb je ondertekend. Dus kijk. Kijk door die afgehakte hand. Die hand is van een onwaardige bokkerier. En hij zijn kameraden verrooien. De kapitein van de bende heeft hem vermoord en zijn hand afgehakt. Want vergeet niet, vergeet allemaal niet, dat de eed van de bokkeriers blikt om op geen enkel genade te rekenen. Kom, laten we gaan. Rijkdom, Wagamos! Van die dode hand, daar lag iemand echt van wakker. Bokkenrijders, die zijn niet alle flink en dapper. De nieuweling legt de gedienstigde eed af aan dronk, zo hem de moed niet dieper in de schoenen zonk. Was het bangmakerij van de ruige, stoere kapitein. Hij gaf het gevoel bij een beschermende bende te zijn. Heiligschennis was het. Hij wees op verzet tegen de vrome kerk. En zorgen voor zieken, zorgen voor armen, dat deden ze. Goddeloos werk. En dan geeft ze mij maar die fles. Maar nou is het leeg. Ja, die kwam. Nee, tja. En jij gaat niet te laat. Zo, du klein stinkend herenbuurtje. Zolang ze
Het waren Limburgers. Het waren Limburgers. Niet iets om fier of trots op te zijn. Ze brachten gruwel, leed en onbeschrijfelijk veel pijn. Geen straffe aanhangers van de Franse revolutie. Het waren gauwdieven, zonder enige discussie. Ja, ze probeerden krampachtig en hopeloos te overleven. Met familie en gezin, in nare, zware omstandigheden. Zonder nobele idealen zoals Robin Hood verdeelde de buit ook niet eerlijk, zoals het moet. Gevaar op herkenning bij zijn onderneming was groot. Vermomd, maar je bleef aan herkenning ontbloot. Overvallen brachten vodden, centen en oude rommel. Brandbrieven waren veilig, er lag goud in de trommel. En de rijken wilden hun centen liever zelf verteren en lieten het daarom door stoere wachters beheren. Maar soms waren die bokkenrijders de wachters te slim af. En dat was voor die boeren wel heel erg straf. Halt en staan stil. Leg dit kapitaal onder een dakpan en zorg ervoor dat het niet in handen valt voor de bokkenrijders. Mocht dat toch het geval zijn, dan zal jullie kapitein jullie een zware straf opleggen. Natuurlijk, weduwe-strijdmakers. Veel passen op dat geld. Dat komt geen aan. Dat garandeer ik u. Halt en staan stil. Kom op. Met die pan over elkaar. Ja, kom dan. Halt en staan stil. Oh, je moet pissen. Igo. Kom, we moeten pissen. Wat ik ernaast vind. Wat voor op? Dat is goed daar in de gevangen. In de gevangen? Je hebt weer wat bokkeriers gaan vangen, hè? Hè? Bokkeriers moet je gaan vangen, ja. Nee, voor wie dus dat we niks doen. Nee? Ja, terwijl hij zelf wat hij naar de drank steekt. Oh, beter nog drank stinken dan door de best gaan. Worden de bokkeriers. Waar had het je weg, hoor? Scheet ik kapot. Commandant, wie is je Rijd goed? door. Ik ben goed. Oh, sterren der zee. Oh, sterren der zee. Het springt me in drukje. Oh, sterren der zee. Ik wil sterkjes aan de hand. Kom nog de kans aflossen. Kom op, ga eens kijken of de alles in orde is. Ja, kom maar
Dat zou zo maar kennen. Maar we hebben eigenlijk niks gedaan. Ja, daar heeft de zorg in de boodschap aan. Pak die panzer op. Ja, kom dan. Moet terug naar de kazerne. Ja. Hey. De schand schreeuwde. Hij brieste en ontsloeg wachters tot slot. Hield hem zorgvuldig in het oog. En ergerde zich rot. Want hij merkte dat ze niet met geld konden smijten. En hij wist niet meer wat te denken. Dat zijn de feiten. De bokrijders, die laafden zich aan drank en spijs. Maar in hun onderbewuste werd het toch langzaam donker en grijs. Hey, dames, hè? Dat zijn de broedermaat, kijk eens daar. Hey. Hey! Kijk, hè? Hey, de chantier. Hey. Wat bedoel je? Ik heb een gezicht over die twee wachters willen zien. Die maken dat die centen weg worden. Hé, dat zal ik je vertellen. Nou, zo, ik denk dat is slimmerik die. Maar ze heeft je natuurlijk al lang in een blok gestaan. Als ik denk, wat, dan moet je niet. Dat is nooit geen goede man. Ik vind dat best zielig voor die ivrige wacht. Zeg, zullen die geld in de gaten hebben, gatje? Is dat gek? Dan zijn die twee Maastrichten daar toch 40 ondeurend aan het Nee, maar de schootwalen. Als ten huurt, dat wij met die kroegen die dat geld hebben stilgestaan, zullen die zeker niet moeten Je hebben. hebt gelijk. En de schoten zal niet alleen onrood ruiken, dat kan ik niet wel zien. Maar dat kan toch niet bewijzen dat weer het geld gepakt hebben? Natuurlijk niet. Mechanemes gezin. Oh, ja. Daar ben ik zeker van. Ik kreeg alleen schrik toen Andreas met die wachters begon te komen. Stel zich voor, zij in de kruk afgeknipt. Hé, Lotte, kijk. Dat was richtig kamo in de ja. Ik ben echt groot op dich. Hé jongens, maar nu is die truc met die kroeken wel geluk hè. Maar wat doen we met de volgende keer? Nou, ik steek voor gebeurt ergens in het huis niet. Of een schulk in de fik. En dan komt voor die twee onnozelen waarschuwen. Dan moeten ze goed kijken. Letten ze even niet op het geld. Hoef er maar zo op te raken. Nou, daar heb ik wel niet tot het geld gemerkt hebben. Ah, Nooit maar even geweten van die gaven die ons leven eerken, ons in de schoten. ik vind toch niet aan, hè? Dat is het. Aan de dienst werk ik dat ons weer hier aan je net. De dienst van de kolder in de kop te hebben. Oh, maar dat werd toch, hè? Om dat leven gans leven lang, dan met er een kop in de hemel steken. Jongens, proost op onze kapitein, hè? Ja! Proost! Brandbrieven vormden een nare, zware plaag. Want zo'n vette, vrekke rijke die betaalde niet graag. Soms werd de helft van het geld maar neergelegd. Ook wij zijn op de helft, het dient gezegd. Daarom gaan we met z'n allen gezellig 20 minuten pauzeren. Waarna het gerecht een brute knopjacht gaat organiseren. Daarom, drinkt u moed in. Drinkt u moed in en houd u gereed. Het wordt zo dadelijk verschrikkelijk vreed. Dit is nou eenmaal een vrij ernstig stuk. En het dient gezegd, zonder al te veel geluk.